Wij zien heel veel Nederlanders doen. Zo. Dat heb je ook overgenomen. Ja, we doen maar. Expats uit de hele wereld komen naar Zeeland om te werken. En dat zorgt ervoor dat er nieuwe communities ontstaan waarvan wij misschien helemaal geen weet hebben. Zoals deze Zuid-Afrikaanse vriendengroep in Terneuzen. Kijk, in Zuid-Afrika veel tradities, wel bijvoorbeeld een braai. Braai is deel van onze DNA. Als de zon schijnt, dan we braai. In de zomer, in de winter, wij braai. Ja, je kan misschien horen dat ik spreek niet zo goed Nederlands. Ik probeer wel mijn best. Ik ben ook trots op mijn werk, trots op mijn collega's. Mijn collega's hanteren elkaar met respect en professionaliteit. Zolang Spie mij hier wil hebben, dan ga ik hier blijven. Voor de volgende paar jaren ga ik wel Nederland mijn huis noemen.